Afgeladen vol was het op het Schouwburg en Henseniusplein tijdens de Rouge, waar het carnaval ook op het plein losbarstte. Wat je wilt weten, ik weet het allemaal. Ik kan het zo vertellen. En loop jij 5 dagen met die bal of is het alleen maar voor vandaag? Dat is een speciale vandaagbal. Wij staan hier op de eretribune, zo lijkt het wel. Wij kunnen alles zien, ik kan dialect praten. Stiekem, mag ik niet zeggen hier, maar wij kijken eigenlijk meestal uit naar de metworsten in Boxmeer. Oh, en Maar dit is wel onze tweede favoriet, zeker. Ja, de Rouge is zeker wel absoluut leuk. Leukste dag. Ja, heel leuk. Ja, dat is super gezellig. Zeg. Ja, heel leuk. Leukste feestje. hoeveel dagen gaan jullie carnaval vieren? Eén! Ik ben een eendagsvlieg. Nee, je gaat echt alle dagen mee. Zij gaat alle dagen mee. Dat moet. Ja. En wat gaan jullie dan allemaal doen? En wat is dan misschien het hoogtepunt? Vertel! Ja, de hoogtepunt is vandaag. En ik denk carnavalsmaandag ook. Jawel, jij bent erbij. We zien al naar daar, zinavond geweest en nog het vuurgloeien. Ja, normaal 4 dagen, maar gisteren al in Venlo geweest. Dus we maken er gewoon 5 dagen van. Hier tussen Piel en Maas gebogen, wat ligt de vlag hier rood en wit. Het zwergen zwerven op, de schmink op het schuurtje. Maar hoe overleef je 5 dagen carnaval? Gewoon. Ja. Goed eten, goed drinken. Karakter, denk ik. Op karakter. Oh, dat is een goeie. Ja, goed. Ja, zeker een paracetamol ook. Ja. Bier drinken. Ja, vroeg pieken. Vooral vroeg pieken. Nou, gezelligheid voorop. En veel puls. En schone dames ook. Hele lekkere soep van Twan. Twan maakt altijd Chinese tomatensoep. Ja, ieder jaar. Heerlijk. Dat vraag ik mezelf ook vaak af. Maar met zulke mooie vriendinnen is dat geen moeite. Wij samen. Geniet ervan. Samen. Nee, drinken met maten. Dat halen we een beetje, nou ja, daar ben je zelf bij. Met mijn bal. Met jouw bal. Dat is een mooie. Jij voorspelt voor iedereen de toekomst. En niks drinken, denk ik dan. Jawel, maar jezelf in de hand houden, hè. Ken je grenzen. Waar kijk jij het meeste naar uit? Naar mijn vrouw. Ja, ik klink niet zo, maar ik kom wel gewoon uit Venray. Maar ik heb een ander accent, helaas. Ik zei, ga op mijn zoen, want dat is koud als dierentuin.